Hein, mijn buurman, hebben gisteren uitgenodigd om eens met hem naar een hagespraak te gaan. Nou, die heeft er niet veel eer mee in gelegen. Mens nog toe, ik kwam er bijna ziek vandaan. Ik heb altijd wel geweten dat hij gaar was. NSB'er noemt hij zich en vindt het fijn dat hij met dat gekke pakje aan mag lopen. Heel de buurt die scheldt hem nou voor Zwarte Hein. In een bos dat ergens ver weg op de hei lee, zat een mussenpeb met Asie bij elkaar. Om zo te zien leken het erg nette mensen, maar ze deden allemaal heel erg raar. Telkens als er weer zo'n vent op het schafot kwam, schreeuwde heel dat malle stel heel hard housé. Het was om zo te zien een wilde beestenbende, maar dan ga ik toch maar liever naar Carré. Hein probeerde me zijn leiers aan te wijzen, noemde al de namen van die fijne kliek. Maar ik zei dat ik toch liever maar gezond bleef, want alleen die ponoms maakten me al ziek. Zie je, zei hij, die daar midden op het toneel zit, dat is Mussert waar de natie in gelooft. Maar ik weet me, weet je heus wel, en ik dacht zo, jij moet zeker ijs met water op je hoofd. Na een tijdje mocht je eensklaps niet meer schreeuwen, heel die bendelijn al plotseling verdood. Zo'n kleine dikke zou nou wat gaan zeggen, voortaan krijg je ham en lever op je brood. Hij zou strakjes wel de lakens uit gaan delen, geloof in Hitler, zei hij, dat is de profeet. Maar ik weet dat heel die moffe speculatie niks geen orde geeft, alleen maar reuzenkeet. Ik zei, Hein, als het in Duitsland dan zo goed is, waarom vloog die Rudolf Hess dan over zee? Heel die nazi-kliek heeft zelf niet te vreten, en nou zeggen ze, mijn lieve Hein, doe mee. Sinds die moffe hier verkleed het land in file, gapt hij alles en hij houdt jou lekker dom. Met wat die gabbers nou de nieuwe orde noemen, lig je zeker heel je leven verder krom. Daarom, Hein, gebruik nu eindelijk je verstand, vent. Zit niet langer je voor iedereen te kijken, want je weet dat heel de buurt je nou al naschreeuwt. Kijk, daar loopt het arme uitgestelde lijk. Heus die Engelsen die laten zich niet kisten, en die weten immers toch wel wat ze doen. Wat die landverraaiers hier ook mogen zeggen, Churchill is en blijft voor mij de kampioen.